Leni Bentveld, een mooie podiumplaats. Ik kan wel inbeelden dat je toch wel tevreden bent. Ja, zeker. Ik denk dat ik een hele goede race heb gereden. Weinig fouten. En ja, de laatste ronde moest ik de strijd voor plek 2 moest ik mijn overtocht laten gaan. En dan kan ik wel tevreden zijn met mijn derde plek. Wat heeft uiteindelijk beslist voor die zilveren medaille? Was Semenova gewoon sterker op het einde? Of heb je een foutje gemaakt? Of? Nee, ik denk dat ik technisch zelfs wel beter reed. Ik denk dat ik in de bochten steeds weer het gaatje wat kleiner maakte. Maar op de power was ze gewoon sterker. En ze is natuurlijk een jaartje ouder. Dus ik denk dat dat de laatste ronde wel het verschil maakt. Zo, je backset was echt van een andere planeet vandaag. Had je iets meer strijd verwacht? Sorry? Had je iets meer strijd verwacht met Zoe? Eigenlijk niet. Je weet, Zoe kan ook kampioenschappen rijden. En ze weet natuurlijk, ze heeft genoeg ervaring en ze weet hoe ze hier dan naartoe moet werken. Dus ja, als zij hier wil winnen, dan weet je ook dat ze hier in goede doen aan de start staat. En dan was er vandaag vrij weinig aan te doen. Zij is tweedejaars, jij bent tweedejaars. Ik kan me inmiddels dat jij stiekem wel hoopt dat zij volgend jaar gewoon naar de elite gaat. Daar ben ik eigenlijk nog helemaal niet mee bezig. Ik hoop dat ik weer een mooie stap kan zetten deze zomer. En wellicht, wellicht nog iets dichterbij haar kan komen. Of een mooie battle met haar kan maken. En dan waar ze haar kampioenschap rijdt, dat zien we dan wel. Ga je nu nog crossen of is dit einde seizoen? Nee, ik rijd tot Oostmalle door. Dus ik ga alles nog rijden wat er is. Dus ja, ik heb er ook nog zeker wel zin in. En kijk er wel naar uit. Want daarna wel een flinke rustperiode neem ik aan. Ja, is toch 3 weken de fiets even aan de kant zetten. En dan lekker naar Spanje. En dan daar lekker wil bouwen. Dankjewel.